Om 8 uur vanmorgen wordt hier begonnen met het opzetten van de bedden. De squallen van praktiekonderwijs in Snits. Wij zijn hier tafels aan het, tafelbedden aan het in elkaar zetten voor de At the Watergate. Het muziekfestival. Ja. Wat een klus. Ja, het is zeker een klus. In elkaar zetten gaat makkelijker dan uit elkaar, want je moet dan die tafelbedden weer optillen en dat soort dingen. Het bouwwerk wordt dienen onder leiding van meester van sociale werkverzender Empathek. Allemaal medewerkers van Empathek, medewerkers van Pastiel en ook mensen van de Werkjouwer die met z'n allen handen uit de mouwen steken om 3000 stapelbedden in elkaar te zetten. Ja, dit is heel leuk, weet je, het is de combinatie van leiding, van staf, medewerkers, doelgroep, iedereen bij elkaar die de handen uit de mouwen steekt. En dat verbroedert en dat geeft ook heel veel plezier op zo'n dag. Dat hoor je op de achtergrond. De bouwers doen het als vrijwilligerswerk. De meesten kost het zelfs een hele vrije dag. Ja, klopt. Ik vind helemaal niet tegen hier om te helpen dus. Ik vond juist leuk om met mensen om te gaan. Hoeveel bedden had je in de korset? 0. 0? Ja, 0. Maar het niet zwaar tillen, dus dat doe ik ook net. Wist je voor de geestelijke ondersteuning? Ja, klopt. Ik vind het wel lekker, een beetje beweging, lekker samenwerken, een beetje sjouwen, dus helemaal prima, leuk. Het festival at the Watergate zelfs is tak om weken van 9 tot en met 11 maart.